Mijn naam is Jan de Jong en dit is de Selmer 505. En al deze gitaren hebben stuk voor stuk een hele bijzondere geschiedenis, omdat ze al zo ontzettend oud zijn. Deze is van 1940, die is zelfs ouder dan ik. Deze gitaar heb ik eigenlijk het grootste deel van mijn leven gekend, grappig genoeg. Omdat ik als jonge vent al eens een keer naar de firma Hackert in Rotterdam ben geweest om te informeren of ze nog administratie hadden waar deze gitaar gebleven was. Want zij waren met Hamp in Amsterdam de twee hoofdimporteurs in Nederland voor Selmer. Of Selmer op zijn Frans. En de hele aardige meneer in Rotterdam vertelde mij dat helaas bij het bombardement was de hele boel verhuisd. En omdat de zaak een Joodse eigenaar had, was er in de oorlog een zogenaamde Duitse verwalter. Dat betekende, je nam gewoon de hele tent over en je was je eigendom kwijt. En na de oorlog was de hele administratie weg, dus de gitaar was spoorloos. Vele jaren later maakte ik kennis met Kees van Oorschot, klassiek gitarist. En die was de toenmalige eigenaar. Maar ik hoor van Daniel dat de eerste eigenaar was Piet Baan. En je had twee broers, die waren bekend vroeger, Piet en Cor Baan, die waren allebei gitarist. En zo ging de gitaar van hand tot hand. En later was die eigendom van Sam Nijveen. Sam Nijveen was eigenlijk Samuel Nijveen, was een Joodse trompetist die de hele oorlog ondergedoken heeft gezeten en toen geen trompet kon spelen, want hij moest zich natuurlijk verborgen houden. Dus legde hij zich toe op viool en dat is hij na de oorlog blijven doen. Samen met Benny Beer, B-E-H-R, vormden zij op de Nederlandse televisie in de jaren 60 beroemd duo. De Beer Brothers, ik meen dat ze bij het Metropoolorkest zaten met z'n tweeën. Dus ze speelden daar allebei viool en dan hadden ze een act en dan zaten ze elkaar een beetje vliegen af te vangen. Wat u zult zien straks in een clip van de enige video die we dus gauw konden vinden. En van Benny Beer weet ik niet zoveel, maar Sam Nijveen moet ook een goede jazzviolist zijn geweest, wat je ook in dit filmpje wel even kunt horen. En hij woonde vlakbij Kees van Oorschot en zo heeft Kees, geloof ik, een mooie klassieke gitaar, heeft hij me wel eens verteld, geruild voor de Selmer. En ik zag hem voor het eerst eigenlijk toen hij bij Theo Scharpach, de luthier, in het witte stadje Thorn in de reparatie lag. En ik was enorm onder de indruk van die gitaar en ook Django's naam stond in de kop. En ja, het scheelde maar 2 cijfers met de fameuze Django-gitaar. En zo hebben al deze instrumenten een verhaal. En nu is hij uiteindelijk hier bij Daniel. En krijgen we de gelegenheid om er allemaal even op te mogen spelen. Ik zal proberen een stukje voor u te spelen, als ik het uit de vingers krijg. En dat is een eigen compositie en die heet Lucia.